Bijna een jaar geleden brak Frans zijn heup en moest lang revalideren. Maar hij neemt nog alle hindernissen, zoals vandaag hier in Maastricht tijdens de Stumkeszitting bij en in Café Mouton Blanc. Ik gebruik sowieso op basis van de huisarts vitaminetabletten. En dat, ja, echt waar, dan vullen we smaak, vullen we in een jonge god. Veel goed bewegen! Iedereen zal zeggen, wie hield ze dat vol? Ja, gewoon genieten. Iedere dag genieten van hetgeen wat ze aangeboden krijgt. Dus al die mensen willen met zich op de foto. Is toch schoon? Ik neem er ook de tijd voor allerlei. Maar uiteindelijk, deze mensen en in gans Limburg hebben gezorgd dat ik een landelijkheid heb gekregen. En daar ben ik nog altijd heel dankbaar voor. Hoe zit die helden nog in? Ach, wat is een leven schoen. Just wie de bohemos doen. Kan zo sec in Slowakije in de huidkaar rond te rijden. Ach, wat is een leven. En Frans doet het ondanks zijn leeftijd echt niet rustiger aan. Deze dagen heeft hij een vol programma in de hele provincie. In de Zoepkoel, toen naar Heithuizen, toen naar Horst, toen naar Geleen, toen naar Sittard en toen nog in Maastricht. En vanavond gaan we nog naar Vroenhoven en een heel goed feest aan. Mooi. En dan kom ik al mijn collega's tegen. En iedereen, oh ja, ik moet weer, veel moeten naar Velgrij, veel moeten naar Nijmegen. Dat is te prachtig. Dus laat me maar zingen, laat me bij de lui zien. Dat is de beste remedie. Hopelijk om niet ernstig ziek te worden.